tiket parang Awas sih. Ha? Wah. Ah. Bunyi karai. Ah. Di lighter. Oh, gitu lah. Ya, kenapa ikan ada dulu? Ada kamu sih. Ze zijn nog ongeveer alsjeblieft, maar het is eigenlijk niet om het hele karo. Als je hele bent, die mensen zijn wel alle rustig doen. Allemaal die karo aan die gaan opkomen. Allemaal buiten kan aan hoe is het? Ah. Allemaal buiten kan daar ook zijn die afvoeren als baas. En dan gaan de problemen weer cozy binnen en dan weet hoe dat laatste te gaan. Dat kan niet inkomen, dat kan niet. Hij lijkt voor die bij. Wat doe je? Ja, wanneer? Ja. Cara, bal कोई टिक्का पे तुम भिजा के तुम भाग में स्माइली स्माइली बगिया से Ini bilang kan set. Kegi, ala beri. Kegi. Tapi nggak dia. Kegi. Ah, wako wala no. Koma. Ada kan dua. Soy, soy, soy,